Hey doe, het is weer tijd voor... Check! Check, shock en ontdek! Het is haast weer zo'n 4. Nog een paar weken en dan is het oud-seizoen en dan meiden weer knald worden met allerhande vuurwerk. Daar hoef je net bang voor te wezen, hè? Want je komt geen knal uit. Deze check je dus hoe vuurwerk en hoe vuurwerk. En ik hoe aliet vanzelfs. Wat de correct is, weet ik net. Maar ze vertelde mij dat ze de zeeoerstekkers horen. Maar eerst. De eerste bewoners van de Antilleflat in Ljouwert binnen weerom in haar eigen wente. Een goed jelletje verlien stwatte een pad van de galerij van de flat naar onderen. Daardoor konden de bewoners er net mee wenjen. Ze ben verhuizen naar een tijdelijke wenning. Na een flinke opknapbeurt is het nog veilig om weerom te gaan. Hielkje Kooistra wie sneu de allereerste die het waarom ging. Ik denk dat het eerst wel even wennen is. Na zo'n lange tijd weer in mijn eigen plakje, maar ja, ik had er wel zin in. Het gerechtshof had geen uitspraak dien in de zaak Sietske H. Omdat nog net duidelijk is waarom Sietske haar fjouwerpoppen om het leven gebracht had. Het hof wil dat een klinisch psycholoog met Sietske praat. Zo hoop je ze erachter te komen wat hem in de holle van Sietske afspelen had. Hield iets meer jonge mensen raadje verslaafd aan GHB. Alle weekend werden gemiddeld 10 jongeren opname in het ziekenhuis. Ze zijn volslijn uit de tijd. GHB is een soort van druk. Kist er vrij makkelijk aankomen en het is net duur. Daar komt het ook van dat de drug zo populair is bij jongeren. Maar GHB kan een soort skeer-aanreactie in de hersenen. Verslavingszorg Noord-Nederland waarschuwt het jongeren terugverlichting te jan. Dan beginnen we nu al mee op de legere squallen in de laatste groepen om mensen te confronteren en jonge mensen zich bewust te maken van de gevaren die we hebben. Sinterklaas is nog maar correct het land uit en wij maaien zo weer op voor de orenfeesten. Christ en Oud-en-Nij. Lekker knoeien mijn vuurwerk, hartstikke vet en stoer. En het gaat altijd goed vanzelf. Of toch net? Er binnen Audisnacht volle meer vuurwerkslachtoffers in Friesland vallen als verliezen hier. Bij de 4 Friese ziekenhuizen en de dokterswacht heen zit vannacht druk met vuurwerkslachtoffers. 6 keer volle als verliezen hier. Wat opvalt is dat er relatief een soort jonge band tussen zo'n en 12 hier vuurwerkletsel oproen ha. Het gaat dus net altijd goed. Alle jaren binnen wij vuurwerkslachtoffers. En eens is dat vreemd, want wij weten al lang dat vuurwerk gevaarlijk is. En alle jaren wij worden van waskogen. Dit direct. Master Sjen, dit binnen wel een heel soort belangrijke mensen bij elkaar. Sjoch, cameraploegen. Wij dat als politie zouden kunnen doen voor de klas. De radio is er. En de burgemeester van Ljouwert. Deze vrouw werkt bij de rechtbank. En meisken van de politie binnen er. Zo belangrijk vinden die meisken het dus al jaar om te waskochen van vuurwerk. Oh ja, en Ben binnen er ek. Dit is groep 7 en 8 van basisschool de Ebenhezer uit mijn naam. Zij krijgen joert een soort jaren over het gevaar van vuurwerk. Vooral van illegaal goed. Sjoch maar eens, wat biegelijk een nitraatbom onrecht kind. Ongelooflijk, hè? Het zal maar je hoofd zijn. Weet je wat hier nog meer kan? Moet je zien, leggen ze hem achterin en dan gebeurt er dit. Het zal maar je hand zijn. Oh, niet goed, hè? Nee. Maar wacht eens even. Als het gewoon vuurwerk broekst, dan is dat toch hartstikke leuk? Ik vind alles wel leuk. Ja? Ja. Maar knallen of sieren? Ja, maakt het maar net zo vol uit. Is het soms ook eng? Nou, met van die, als er vuurwerk in je richting wordt gegooid met zo'n harde knal is het wel eng. Vuurpijlen en rotjes, zeg maar. En duizendklappers en dat soort dingen, maar niet illegaal. Ik was bij mijn tante, daar was ik geweest en die hadden een vuurkorf. En dan gooiden we daar zeg maar dingen in. En toen schoot er ook zo'n vuurpijl, die schoot op mijn tante. En toen? Ja, dat deed wel heel zeer. Wat voor vuurwerk stekst al aan dit hier? Nou, ik denk een peerratsies en meestal stekers. Nou ja, deze meisjes zeggen dus ook net dat je geen vuurwerk broeken meist. Maar vooral dat je er voorzichtig mee wezen moest. Want het kan gauw misgaan. Toe, laat los! Laat los!
Gelukkig, de band uit mijn naam ha alle vingers nog. Maar Elske Korenstra, zij mist een eeg. Omdat een oor zwier vuurwerk uitstut, viersen te dicht bij haar. Daar kon zij dus heel neer ontwan. Een vriendin van mij zei, pas op, er komt een knal. Dus je doet je handen in je oren en ogen dicht. En toen kwam inderdaad die hele harde knal. En tegelijk voelde ik een enorme druk op mijn oog. En ik riep meteen eigenlijk, auw, mijn oog is eruit. Ik zakte door mijn knieën. Elske rekke haar eeg kwiet en mat nou verder mij een kunsteeg. Ze had een belangrijke tip voor elke die dit vuurwerk uitstekt. Sowieso geen illegaal vuurwerk uitsteken in een groep met mensen. Als het dan was, dan doe het dan lekker alleen nog in de stuk laan achter ergens achterhouden. En mijn eigen tip is, ik draag gewoon een veiligheidsbril, dan scheelt het altijd. Dat is heftig, hè? Dat is samen een eer kwijtrekkers en dan is dan iedereen zijn eigen schuld. Aans het meer roer, maar eerst wat oors. Weet je hem nog dat jonkje Ramadan uit Ethiopië wij dat van eerst naar snits naar squalata ging? Hoe zou het nou met hem gaan? En dan volle belangrijker, had er het wat naar het zin? In deze gymnastiekles in elk geval wel. Yeah, I like it very much. What is your favorite sport? The basketball. Maar de Nederlandse taal is vanzelfs best lastig. 2 keer in de week krijgt Ramadan extra les in het Nederlands. En hij kent ook al wat Nederlandse woorden. I know fiets, auto, boom, mensen, tafel, stoel. Hij moest heel hard werken, hij moest heel hard werken, elke dag. Elke dag. Goed zo. Nou. Soms zijn wij verbaasd over wat hij al snapt van het Nederlands. Ja. Alles is nij van Ramadan. Bij ons is december echt een feestmaand. In Ethiopië vieren ze bijgelijks geen Sinterklaas. En ek Christ en Oudernij gaan als gewone dagen voorbij. No, New Year is still the same. In here they have fireworks, they have a lot of things. But in Ethiopia, nothing. Everything stays normal. Everybody sleeps. In the morning they wake up, they go to work. Elske uit Oorge is haar eer kwijtrekken omdat een oornien vlakbij haar vuurwerk afstut. Elske weet net water die in had en de dier er is nooit voen. En dat vindt ze bij de politie echt tegen vervelend. Daarom wil de politie er heel streng op wijzen om te zien dat geen gevaarlijke dingen doet met vuurwerk. En gevaarlijk, dat kan illegaal vuurwerk wezen, maar ook gewoon vuurwerk, dat is te dicht bij orenmeesken ontploffen list. Ja, je moet altijd uitkijken. Dus je moet altijd rekening houden met dat daar dus iemand langs kan gaan lopen. En dan zul je daar eens beter moeten opletten. En dan ben je daar ook verantwoordelijk en aansprakelijk voor. En stel dat ik het wil doen en de politie die ziet dat. Wat gebeurt er dan met mij? Nou, dan ga je mee naar het bureau. En dan worden je ouders gebeld en die moeten dan ook komen. En dan moet je een verklaring afleggen, moet je zeggen waarom het gebeurd is. En vervolgens dan sturen ze het naar HALT. En dan krijg je daar ook nog een keer een straf. Dan moet je erheen, moet je allemaal dingen doen. Moet je leren waarom het niet mag. Je moet je excuses aanbieden. Je moet de schade betalen. Geen leuke dingen. Maar door is die zelfs ik knap te pakken ha. Met karbietjitten bijgelijks. Dat jouw prachtige knallen. Maar zo'n gevaar is het net. Vreeg je maar een Siebrand. We gingen geen fakkel meer, maar de benzinewiel kon niet meer aansteken. Dus dan zei ik, dan doe ik het wel mijn grondbloem. Want ik kom die steekflanken van nou. En die vonkjes die kwamen al eerder bij de bus dan ik dacht. De vonkjes van die land kwamen bij de bus en hier had ik een nijdacht. En toen knalde die zijn in mijn gezicht. De bus kwam omheen? De bus kwam omheen, ja. En in mijn gezicht. Dan kwam een dikke reekwolk en toen lag hij op de grond. En dan lag al die bloed. En dan dikke gezicht lag dan, dit deel lag iepen. Ja, daar heb ik zelf helemaal niks van. Ik had het juist. En toen was het in het ziekenhuis gebracht? Ja, naar het UMCG in Grens. En wat is er gebeurd? Er had ze me geopereerd. Van binnenuit. En van boeten, want wie en ik PSV-nieuwen, die wie en ik kapot. En had ze alleen hechtings binnen, je boeten had ze dingen. Toen, letterwerk weg. Oh ja. En hier had ik nog een plaatsje. En hier zit een gat in. En hier weet ik helemaal verbrijzelen.
En hier ergens ga ik nog naar een liefst deukje. Maar ik kan het net zien, maar als ik kan wel vernemen. Siebrand had uiteindelijk alleen nog maar een grut litteken oerhouden. Maar kist zien dat het vlak bij zijn eeg en slierplans rint. Hij had dus hartstikke volle gelok aan. Maar Spiet had er wel. En daarom waarschuw je al deze meisken er maar weer een keer voor. Want... Precies. Hey jongens, een bril erbij, maar oud en nij. In het alpraat en nog even wat. Huisdieren haalt dit een verschrikkelijk hekel om geknal. Dus zie je even een veilig plakje vast in de huis. Joerdocht Jereveen-speler Narsing zijn tricky. Hij is 21 jaar oud en een groot talent, want hij speelt het zelfs al bij Jong Oranje. Ik ben Luciano Narsing van Heerenveen. Ik ga het trucje doen, maar dat doe je niet zo vaak in de wedstrijd. Eens even zien wat al iets zit. Jongen, wat meer waar. Oh, dat liet je wel doen. Hier heb je bijvoorbeeld een holletje. Oh ja. Kijk, Ja, daar zitten de muizen in. dit is een muizenhol. Dat is een muizenhol. Gaat het diep? Dat gaat heel diep. En daarboven heb je dan weer een andere begroeiing. Hey, En daar Aliet. beneden, daar is de zout. De best. Hanodo, Reinoud. Ik ben op skiën Monser. Nou, dat kist wel vanzelfs. Lekker van in de simmer op het stroon. Nou, ik ben hier nou in de winter en daar sjost het wel, hè. Het is helemaal geen lekker waar. En het looien achter, dat rint dan helemaal onder wetter. Dus ik vraag je me af, versoepen alle bissen hier dan op skiën? Nou, niet allemaal. Nee? Nee, gelukkig Hoe niet. doen ze dat dan? Nou, ze verstoppen zich. Ze zoeken een lekker plekje waar ze kunnen overwinteren. Of als het hoog water wordt, zoeken ze een veilig plekje. Maar hoe doen ze dat dan? Nou, hier bijvoorbeeld. Hier zit een muizenholletje. Oh, Daar hebben de muizen een heel gangenstelsel gebouwd. ja. En daar overwinteren ze in. Hieronder. Daaronder, daar zit een hele familie muis. Oh, wauw. En moesten die haast aan hol? Had elk beest dan zijn eigen manier om met die winter om te gaan? Om te overleven? Ieder dier heeft daar zo zijn eigen methodes voor. Er zitten hier bijvoorbeeld ook mieren. Die brengen zand naar boven. Ja? En daar brengen ze allemaal een soort wasachtig spul overheen. Honingdauw noemen we dat. Ja. En dat sluit als het ware dat hele mierennest af voor het regenwater, maar ook voor het zeewater. En daaronder, dan zijn ze met heel veel. En elk lichaam produceert warmte, dus zo zitten ze er lekker smoes bij. Heel dicht op elkaar. Heel dicht op elkaar. Nou, die mieren, die hebben luizen in hun warme hol. En dat is de bedoeling dat ze die hebben? En die luizen die eten van de plantenwortels Ja? en die produceren hele zoete stof. En die mieren die proberen dat te gebruiken. Kunnen we dat ook zien? Zo'n plak met die mieren zitten? Daarboven, daar zit zo'n plekje. Zullen we eens gaan kijken? Ja. Dit is nou zo'n mierennest. Dit is wel een kleintje, want soms zijn het wel zulke grote bulten. Ja. Maar dit is maar een kleintje. En hier zitten die mieren onder. Maar ook die luizen. Die zitten hier onder de grond. En die worden als het ware door de mieren uitgemolken, gestimuleerd om maar die zoete stof af te scheiden. Want die eten ze namelijk zelf op, daar leven ze van. En wat voor beesten blijven hier nou nog meer in de kwelder zitten, 's winters? Nou, wat je hier heel veel ziet zijn hazen en meeuwen. En die hassen, zitten die echt onder de grond? Nee, die zitten niet onder de grond. Die zoeken onder een grote helmpol. Bijvoorbeeld hier. Oh, je had erin zitten of niet? Ja, waarschijnlijk wel. Maar die zoeken echt een heel beschut plekje, helemaal onder de vegetatie op de grond. En daar brengen zij de koude winternachten door. Ongelooflijk. Knap, hè? Ja, heel knap. Ja. Nou, ik ben ervan onder de indruk hoe de besten hoe winter hier op Ski Monser. Maar hoe moet ik zelf hoe winter hier? Ik ga maar gauw naar binnen, denk ik. Tot de volgende keer, Reinoud. Doeg! Oké, Aliet, je stond met mij een lekker warm kopje poeier maken bij de kachel zitten. En blijf maar mooi op dat Noffelijke eiland. Dan zie ik die na je weekend wel weer op. Houdo! Check, shop en ontdek!
We hadden al eerder gewoon in check, maar dit is dan echt de allerlaatste keer. We hakken het over het squallenuniform. Op basisschool Bissiekids in Almere binnen ouders, juffen en masters tegen enthousiast over het dragen van een verplicht uniform op squallen. Maar een squallenuniform, wat is dan precies aan? In ieder geval rare schoenen, een zwarte broek, een stropdas en een witte trui onder en een soort van Spencer. De band van basisschool Busy Kids in Almere hoegen maar eens net na te denken over welke kleren ze onderloeken matten. Na de simvakantie kregen alle banden een uniform van de directrice. Waarom eens? Als kinderen allemaal andere kleren aan hebben, dan zie je vaak dat er wat ruzie in dingen is. De een heeft hele mooie kleren, de andere heeft gewoon goedkope kleren, afhankelijk van de inkomens van de ouders. En nu zijn ze allemaal gelijk en dan behoor je tot de groep. Dan ben je gewoon één van de groep. Daar tochten deze jongens oors oer. Ik heb liever dat we onze eigen kleren aan hebben. Ik twijfel een beetje over, maar misschien lachen andere kinderen me uit. Wils de famkes er wel zin in hier? Het zit wel lekker fijn. Dan hoef ik niet elke keer uit de klerenkast gaan kijken. Welke kleren moet ik nou aan? Welke en dit en dat. Het is wel veel beter om uniformkleren te dragen. Ja, het scheelt maar als een prototype. Daar had Nesrine gelijk om. Maar nu de uitslag op de Pollepjes huispagina over het dragen van het uniform op school. De vraag is, zou Sto een uniform dragen willen op school? Ja, zei 3,1%. En nee, zei 90,6%. En het maakt het mij net uit, zei 6,3%. En dan de tweede vraag, zou er in de roesje maken worden als de band een uniform dragen? Ja, zei 24%. En nee, zei 66%. Dus de meerderheid in Friesland denkt net positief over het dragen van een verplicht uniform op scholen. Ik kan nog even bellen met de basisschool in Almere en ze zeggen daar zelfs dat de band binnen die naast kwaliteit het scholenuniform gewoon aanhouden. Wat ik nog wel even van je weten wil is je mening over masters op scholen. Wat is beter voor de scholen, een master of een juffrouw? Jouw mening op de poll op onze pagina check.hives.nl. Oké, dit weer nog even deze week. Na je week check ik je weer. En dan is de allerlaatste check. Dus alle je even zien, hè. En nou nog even wat een gezelligheid. Haha, een vuurtje erbij. Oh. Hou nou, hè. Alright, so I got these cherry bombs and I don't really know how to light them. Oh! The hell? Ah! I pulled them out of my ear!